In Grutte Riegen wachten de mensen van de Moon al betiet voor de boot. Tal van toeristen nemen de boot van Lauwerzee naar Schiermonnizee sabatiet om de drukte vat te wijzen. Nou, omdat het om jou wat zien, hoe gruwelijke druk is, denk ik, en om jou wat zo, denk ik van, daar bent er net zo vol die dat waan gaan, dus vandaar dat ik met de eerste boot ga. De drukte bleef de hele dag trok in. Afstand is op de boot net meer te houden. Neffens Ger van Langen, directeur van Wagenborg, is er likwijls geen reden om benauwd voor corona te wijzen op het schip. Nee, kan ik me niet voorstellen. Op alle terreinen, in de terminals en aan boord van de schepen mondkapjes verplicht gesteld. Omdat wij ook zien dat 1,5 meter afstand niet altijd mogelijk is. En dan moet ik zeggen, daar houden de mensen zich goed aan. De toeristen had toch de drukte wel even haar twijfels aan om te gaan. Ja, daar hebben we het wel even over gehad inderdaad. Dat we zeiden van nou, dit is eigenlijk niet oké. Maar ja, dan sta je ertussen en dan ga je toch, hè. Heb jij getwijfeld? Nee, ik denk dat mijn mondkapje zo veilig is en wij zitten bij elkaar. Dit is ook wel een beetje afstand. Ja. Als mensen zich hier aan houden, dan... Komt ook goed. Ja, dat denk ik ook.